woorden ergens als een soort van collage doe en dan er een foto van neemt en dat het werk is, terwijl Luc, je doet nog met scheuren en knippen en daar dan een werk van maken. En dat ik dat eigenlijk veel minder lijkt terug te vinden in het constructivisme, zullen we maar zeggen, van Renaat. Heeft dat iets te maken met jullie? Ik denk dat het de geschiedenis van de visuele poëzie is. Ik denk dat Renaat zijn werk meer korter aanslaat bij de concrete poëzie en dat mijn werk, ja, ik was met mailart bezig en de periode van, het is niet voor niets dat ik eigenlijk meer aansluit bij de poëzia visiva, omdat de Italiaanse variant was vooral Sarenko, de wapenbroeder van de Vrij, wou vooral hij vond concrete poëzie te esthetisch en hij wou echt naar een maatschappelijk beeld in vraag stellen. En daarvoor moesten de foto eigenlijk, moesten foto's en het visueel, moesten foto's toegevoegd worden eigenlijk aan die werken. En zo is de verschuiving naar het collage-element. En ik denk mijn generatie, ja, 80 ook, we hadden de punk en new wave achter ons, we drukten zelf op, na de stencil op fotocopies en zo, dat een beetje in die lijn lag. So to translate, I think it's historical because Renaat's work is for me, from my point of view, more closely to concrete poetry, and concrete poetry was. Some people who were doing concrete poetry, they thought it was too aesthetic, that it was also too straight, that it was getting certain borders, and they wanted to get out of these borders to be in touch with reality. And Sarenko, the how do you say, brother in arms of Paul de Vrij, he wanted, because Italy was in '68 in a political situation which was explosive, he wanted a connection with reality. So he wanted visual poetry where the image was brought into the concrete poem to make a visual poem. In Italian, poesia visiva. I think I fell in love with this kind of art because when I was doing mail art, we were already on top of it, of this discussion, because mail art, we were producing our work in photocopies or in color Xerox if we could afford it, and this network was linked to visual poetry movement in a way. So I think from there it was for me normal to use collage elements. Until now, I sometimes make no distinction between a collage or a visual poem. That's what I discussed about intermedia. I want to be between these two seats. I love it when I'm not boxed in any category. Lies van Gassen wrote it in a great essay on my book that for me was the best compliment to get, that you fall between two chairs. Ja, ik denk het is weer iets anders voor de mensen die opgegroeid zijn rond de eeuwwisseling. Enerzijds hebben we het internet en kunnen we ons werk zo naar Amerika sturen of naar Australië of India of weet ik waar. Maar daarmee komt ook die vervlakking van al die digitale beelden die, als je ze uitprint en op een tentoonstelling staat, lijken ze allemaal een beetje toch op elkaar omdat ze geen textuur hebben. En dat scheelt wel iets. Op scherm scheelt het niets, maar als je ze in je handen hebt, ontbreekt er nog iets. En ik denk dat er toch een hele tegenslag of een tegenbeweging komt van mensen die echt met draad willen werken, met handgemaakte dingen. Ik denk dat dat wel toch aan het terugkomen is, maar dan gekoppeld met het internet en met het gemak waarmee we die dingen kunnen distribueren. Ik was net nog van de generatie die moesten leren letters tekenen op school en we waren in... Dat is normaal, hè? Ja, wel,
Ja, in 1990 was het nog wekenlang zo tekenen, schilderen met acryl. In 93, 92 kon je dat al doen in 2 seconden in Word. Dus... Een beetje beroepsmisvorming. So in English I've completely forgotten what I said. But I think it's already changed between Luc and me because of the internet for people who grew up around the millennium there. On the one hand, it's so easy to send stuff all over the world with the internet. But if, say, you organise an exhibition, you do a call for works, and you get all these JPEGs in, you print them out, and they're kind of flat. They all look the same to an extent because they're printed. They don't have texture. You tend to just run them all off at the same printers, so the paper is exactly the same. Sometimes people send work, they don't even tell you how big it is. So you guess, and you tend to guess like A4, and you know, if people are used to seeing their work on screen, they don't even think in terms of size anymore. So I think there is a backlash coming of people working with more natural, tactile, old-fashioned materials or industrial materials that, yeah, calling it real isn't fair, but I think we combine the two, the virtual reality and the tactile reality. I think that's an issue for us more than it was a couple of generations ago. En die zin is ook wel, wil ik er eigenlijk ook wel met Renaat verder over, omdat jij maakt ook heel veel dingen die te zwaar zijn om te dragen, zou ik maar zeggen, maar die zoals Metabed, was voor de kenners, we gaan er straks misschien even dieper op in, maar zoals Metabed, en je hebt zo andere werken die echt die je moet zien en waar je moet kunnen rondgaan en die je eigenlijk in zijn 3 dimensies eigenlijk moet ervaren om ze te kunnen begrijpen. Begin je daarmee als iets op papier? We hadden het er net over Kissinger van de Vree bijvoorbeeld, dat je er verschillende versies van hebt, gewoon op papier. En dan tot wanneer dat je de Singer-9-machine echt hebt in 3 dimensies. Is dat bij jou eenzelfde soort van werkproces? Ik ga dat wel eerst nog moeten vertalen voor de rest. Dat ontstaat meestal in mijn hoofd zo. En dan teken ik dat, als ik een inval heb, wat niet zo heel vaak gebeurt, op een papier waar ik ook zit, bijvoorbeeld in een restaurant, dan teken ik vlug iets op een servet zo. En dan maak ik daar thuis een mooie technische tekening van. Zoals ik dat zo leerd heb, mooi met rechte lijntjes en de maten erbij. En in de meeste gevallen kan ik dat dan in mijn atelier geven, om dat te laten uitvoeren. Ik heb daar vroeger vaak mee moeten voor verantwoorden. Ik zei, ik doe het niet zelf. Ik ben geen artiest, want ik doe het niet zelf. Ik kan alleen maar een beetje tekenen. Maar ik heb in mijn lange leven toch wel veel dingen gedaan. Onder andere ook nog voordrachten geven over Rubens. En de schilderkunst van de 17e eeuw. En dan zei ik, kijk, die mannen deden eigenlijk precies hetzelfde. Dat, zoals je weet, je had een enorm atelier, de ene die verder maakte en de andere die van alles deed. Een specialist voor de dieren te schilderen, een specialist voor de rundschappen, de Scandinaven, de Wilders, voor snijders enzovoort. Ik weet het nog van buiten. Dus in die zin, zonder mij te willen vergelijken met Rubens overigens, voelde ik mij toch wel verantwoord. Nu vind ik niet meer dat ik mij daar moet voor verantwoorden. Nee. Dat ik dus leert dat het resultaat telt, dat zoals Luc zegt, de vorm telt. En wat je daar verder ook mag over denken. Maar mag ik eerst vertalen? Als het me nog lukt. So the question was on, because Renaat works in 3 dimensions, and we discussed about earlier today about this Kissinger work of Paul de Vree, where you have this sewing machine on a 2-dimension, and then it goes to the 3rd dimension, on how Renaat's work evolves. And he says, like, yes, sometimes in a restaurant I take a napkin and I just do a small drawing, and then when I come home I will make a technical drawing with all the measures, and I will give it to the atelier of the company
of his company, and then they will make it for him. And then we come to another discussion that we already had today on when is an artist's work an artist's work. So that he says like, I used to lecture about Rubens, and there it was the same, because Rubens also made the big setup, and then there were specialists for animals that drew animals, specialists of hands or the backgrounds that all did that, and then Rubens in the end sort of, and then Rubens, and then and it was a Rubens, it was in an atelier, it was made in an atelier, and then he made a small remark that he was not comparing himself to Rubens, but the method, that was what was most important at that moment. Ja, want de mooiste werken van Rubens vind ik, dat zijn de schetsen die hij maakte, op klein formaat, en dan zegt kijk jongens, wat moet het zijn, hè? En dan kom ik wel eens kijken of het goed is. Hè. Zo werkt het eigenlijk hoor. Mogen we daar dan eigenlijk uit besluiten, misschien te kort door de bocht Renaat, maar dat eigenlijk jouw mooiste werken niet het afgewerkte product is, maar de schetsen die je daarvan maakt en misschien zelfs de technische tekening met de maten. Ja.